Die zomer is ik nooit weer vergeten. Nee, de zomer van mijn leven. Het was één groot feest. De mensen waren allemaal eigenlijk, nou, zeg ik me herinner, de dolle heen. De binnen ik volle mem die had een advertentie pleest en die zei: een ongehuwde moeder wenst afstand te doen van ongeboren kind. Die wie een soort handel in baby's na de oorlog. Ben ik van een Amerikaan, ben ik van een Duitser, ben ik van een Sneker? Laten we zeggen toch gewoon. De oudste herinnering voor mij van het Martiniplein, dat we een paar dagen na de bevrijding, hadden wij jongens bij ons in de buurt, er staan alle auto's, er staan alle tanks op het Martiniplein, alle Canadezen, daar maar we heen. En inderdaad weer alle tanks van een hele grote vrachtwagen en ondertussen toch in de hoop dat toevallig was een stukje chocolade in het handvallen zo. En je weer een lied, dus je zit echt bij die auto's en bij die tanks op. En dat gaat een onuitwisbare indruk op je maken. Zoals op de meeste plakken in Friesland wordt snits in de aprildagen van 1944 in een zucht bevrijd. De zinstoon van de Duitsers is al 4 in de Brutsen, als de Canadezen de stad naderen. Op haar vlecht blazen ze nog gauw het historische waaggebouw in de binnenstad op, dat groot vol munitie zit. Maar dat de Canadezen op snijn 15 april snits binnenrieden, is er ijs al geen Duitser meer te bekennen. Snits is net bevrijd. Dat is daar, we hadden altijd over de bevrijding van Snits, maar Snits is net bevrijd. Dus de Duitsers die binnen in de ring van de snijn, 15 april, ben die verdwenen. Na 4 jaar van oorlog, onderdrukking, angst en verlies, kan die Snits eindelijk de vlag uit. De inwoners gingen massaal de strijd op, nieuwsgierig naar haar bevrijders. En toen was het op Martiniplein dus een heel festijn. Dat de mensen allemaal uit de huizen wegvlogen en allemaal, nou, we zijn bevrijd. Nou, en het rolde maar aan met het verkeer. Dat weet ik nog wel, dat ik mijn ogen uitzag met, oh, wat gebeurt hier allemaal? Dus ik met opa aan de hand naar de Balzerdiek. En daar staat achter elkaar van een hele lange rij, maar meest uiteenlopende voertuigen van het Canadese leger, dat geallieerde leger. 2000 redders, hè? Is libereerd, dus ik bedoel, ik geloof net dat zij komen wien, dat wij er nog best winnen, ja? Je weet van de hele spanning weer oorgaan in blijdschap. Kwamen die mannen op die grote tanken en die deelden kauwgom uit en witte ballen en blikjes met cornetbeef en daar zie je het groene jetten bij in en dat vonden we heerlijk. Het was één groot feest. De mensen waren allemaal eigenlijk, nou, zeg ik me herinner, de dolle heen. In de weekend na 15 april komen de inwoners van Snits nog 1 keer eeg in eeg met haar bezetter. Als het Duitse leger de oortocht blaast en in grote kloffen terug de stad komt. Die kwamen dan troost, die kwamen dus van de Noord-Hollandse kant over, van Oer-Oosterdijk en hier Trostnets heen. En kolonnes Duitsers te voet, de soldaten. En de officieren die hier in onderwijs overal hinder en wijn en zij hier niet inpikt en koetsen en dat soort dingen. Dus die reden daarmee. Dus weer geen oorlogsmateriaal, alle dus manschappen. En zo begonnen ze voor de stad heen. Ja.
Wij schreeuwen en tomaten, die mag gooien. Ja, weer net goed natuurlijk. Want er weer niks soort die voor hen nummer moesten. No? Er wordt van alles, werden de nijroppen. Ja. Elkenien is in die eerste weken haast dronken van blijdschap. Al gauw komt het fysiek ons snits om een regiment Canadese soldaten te huisvesten. Dat smiedt net volle zwerigheden op, want elk wil tijdelijk wel een held in huis ha. De gewone soldaten die werden alle bij particulieren werden die inkwartierd. En de officieren die kwamen in een hotel aan de Marktstraat, Hotel de Wijnberg. Net alleen geen snits, maar ook in Bolsert, Haas, Ljout, Frenscher, Akrum, Dokkum en het Jereveen werden Canadezen inkwartierd. De oorlog wie nog net voorbij in de buurt van Japan, aan de andere kant van de wereld. Dus daar wien alle boten winnen daar net daar. En er wien net genoeg boten om die Canadezen die hier in Holland wien en in Friesland, om die weer om naar huis te brengen. Snits krijgt 800 soldaten van het Canadese Perth Regiment, die het zwierige vluchtenlever had, onder andere bij de bevrijding van Delfzijl. Ze zullen uiteindelijk ont 1 november 1944 blijven. En Snits onderdompelje in een bevrijdingsroes van 6 mannen. Ook al is aan invasie eerst even wennen. Nou, Moeke kwam met de kinderwagen, die we ook even op een veemarkt zien. Nou, en op een gegeven moment staat er een neger naast haar, ook een Canadees. En nou, die duikt zij in een kinderwagen, die wil even de baby kijken. Oh, die baby, het brult. Het Moeke zei de hele nacht, het kind in 1 stuk deurskroot, kon van niet stil te krijgen. Zij die schrokken ervan. Want ergens als kinders hadden wij ook nog nooit een zwarte maas zien. Zwarte Piet, zeiden wij eerst. Ja. Ja. Iedereen weer blij natuurlijk dat de bezetter voort weer. Maar zij tochten van het binnen alle jonge jongens. En die gaan nou net meer werk te doen. Die beginnen zich vervelen. En van vervelende jongens krijg je vervelende dingen in de stad. Dus we moeten iets organiseren dat die jongens zich welkom vielen. En dat ze wat te doen hebben. De dominee Vos in Sneek, die zei al van ledigheid is des duivels oorkussen. En daarom had ze een vereniging oprichten, de Canada Contactcommissie Sneek. Nou, en die kon al leuke dingen organiseren voor de Canadezen. Er wordt van alles van de soldaten van het Perth Regiment op touw zet. Ze leren de snitsers haar een Canadese vriend zielen op een snitsermaar. Er worden touwloopwedstrijden houden en tal van sportactiviteiten organiseren. De Canadezen worden in de zomer van 1945 op handen droegen. Ze hadden nooit te klein oer belangstelling. Deze foto die is maken op hetzelfde plak waar in 1944 de fotograaf stier. Dit is de Marktstraat in Snits. We zien hier een vrouwtjesband van de Canadezen. En die speel je op doedelzakken, bagpipes. De dames die jaren bij het Canadese Perth Regiment. Nou, zij weer een leger in Delfzijl. En ze hebben 2-3 keer hier in Snits te spelen. En ze begeleiden dan de soldaten naar dit circuit. Nou, het weer zwart van de meesten. En hier ergens tussenin, daar maak ik neer. En zonder die tijd, als ik een doedelzakje, dan krijg ik nog piekenvel. Dat is gewoon nog een onverwerkt jeugdtrauma van deze band, dat die hier langs kan met hun doedelzak muziek. De Canadezen vielen haar zat thuis dat ze het gekkegiet de naam Snits verhoorden in Stratford, het plak dat ze wij komen. Hotel Wijnberg wordt Hotel Windsor en ze krijgen ook een eigen bioscoop, Theater Evan. Daar draaiden ze dus films voor hunzelf, maar ook voor de Snitsers. De krijgt regelrecht Amerikaanse films te zijn. Die worden dus gestuurd vanuit Amerika en Canada hierheen. Boven wie een erker, een uitbouw.
En daar stier dus de projector stier erin. Maar dan hoorde weer de afstand van de ene morgen naar het doek, dat weer te kwart, dat scheelde een paar meter. En dan hadden ze dus die erker, hadden ze uitgebouwd, daar stier de projector in en hier dus de goede afstand onder het doek daar. Speciaal voor de bioscoop weer het verbouwd. Ja. Ik heb wat gebrekkig Engelse kennis, van de Mulo nog. En ik wil graag beter mijn Engels kennen, dus ik trachtte contact te krijgen met die officieren om Engels te praten. En die vragen mij, jou bent schilder, ken jou ik letters schilderen? Dan kun je misschien u helpen daar met de aankondiging van nieuwe films op een gevel van de bioscoop. En nou, dat heb ik een schof gedaan. En, maar ze zeiden, we kunnen je net betalen met geld. Maar we willen je wel betalen met sigaretten en zo. En chocolade. En we hebben ook wel kleding. En ik heb al een hele tijd zo'n heel warm jak gewoon van het Canadese leger. En of course, ja, daar ging je maar de stad in, hoor. En er werden snitsers, die zeiden, wat heb je een mooie jas aan. En ik kreeg dan vrijkaartjes voor het officierenbal in Amicitia, dat kon ik dan niet kennen. Nou, dan gaan we een paar keer in de weekenden te douchen met de Canadezen. En dat prachtige jongen beleefd. Heel romantisch. Op de muziek van Glenn Miller. Ze eindigt dan altijd met good night, sweetheart, good night. Ja, dat is weer fantastisch, man. Ja. Een hele leuke, intieme, romantische sfeer. Ja, ze proberen natuurlijk al die meisjes te versieren, hè? Die famkes al, hè? Dat wel natuurlijk. Ja, die konden ze bij bosjes krijgen. Als zandje-jierig famke krijgt Sietske verkering met de Canadese soldaat Lou Garneau. Het is leefde op het eerste gezicht tussen de beiden. Een serieuze, integere, leven jongen. Hij zei, you're the most beautiful girl of the world, zei hij. Hij zei, you bananen met crème, appelpie, rozes en joel. Zo noemde hij mij altijd. Nou, ik weer als appelgebak, appelpie, bananen met slagroom en rozen in juli. Zo mooi. Dat de rozen zo mooi bloeien. Dat weten ze woorden altijd bij mij. Nou, die heb ik nog nooit later bij je uit van hier. Dus, Wielst het bij Sietske en Lou om echte leefde gaat, ben ik een soort Canadese soldaten, Estnitse vrouwje, uit op vertier en een verzetje. Ze hadden een kransje voor de Purs Regiment, de Pursonian. En dat was een weekblad. Er stond dus ook wel in, de pin-up girls zaten ze dan in. Dat weer toen uit de jaren een Nederlands woord, pin-up girl. Dus die stonden ook in die krantjes. En dit zei ik dus alle keer vrouwtje. Soldaten, jonge kerels, 4 wier zonder vrouwtje. Dus ja, die wilden toch wel wat oors aan de tanks. Dat waren natuurlijk de jongens die het overleefd hier, hè? Die hadden in Normandië hadden ze kameraden verlenen. Misschien in de rest van hun tocht ik wel. Dit waren de jongens die leefden. En die woonden het witte ik. Het waren mooie jongens, mooie pakken. Nou, de famkes die stien in de rij. Ja, ze werden als goden behandeld. Net alleen de jongens zochten verkering, maar ik denk de famkes. Want als je een Canadees hier, dan telde je mij. Hetzelfde geldt voor de ouders, die het maar al te graag willen dat haar dochter een Canadees onder hek slacht. Die hier ik zei iets dat ik een Canadees in mijn kennissenkring had, dan kan ik me niet op vaststaan, dan kan ik een beetje maar pronken. En hij brengt al je mooie dingen binnen. Chocolade, sigaretten en nou ja, wat zal je bij zich hier? En net alleen toch de ouders, maar ik toch de overheid, hè?
die hier zijn van die Canadezen met de lange blauwe. Dus wij zijn hun dankbaarheid verschuldigd en gastvrijheid. Het bloot net bij onschuldige contacten. De zedenverwildering slacht om hem heen. Je wie in de roes, hè? In de bevrijdingsroes de december. Maar ik weet wel dat die jongen wel wat verzinnen hier, wat zal je meemaken hebben daar. Ik bedoel, we hebben een heleboel gunnen gewoon. Mensen gewoon leven. He, dat hier ze al die 4 net die en ze gingen helemaal los. En het weer net alleen de famkes, maar je jij dat ik hoe mem, ook getrouwde vrouwen die ik leven woon, die mij de doen schoen mij dienen. Het bijzondere is dan wel dat ze vrij gewoon in het openbaar. Hè? Dat iedereen hier had er wel herinneringen aan dat ze, nou ja, een stikje op het zwembad, ietsje verder voort. En daar lagen dan een Canadees maar onder een handdoek en dan wisten ze wel wat er gebeurde. Stadig gewoon slacht de sfeer om. Als de simmer voorbij is, zullen de snitsers de Canadezen liever weer voortgaan. Het duurde te lang dat ze hier bleven. Het meeste weer er al, dan zakt het dat toch wat aan. En dan krijg je toch wat frictie in de stad. De invasie van de liefde wie een nieuwe bezetting en mensen snakten dat alles weer eens gewoon wezen zou. Dat ik de Canadezen weer naar huis zou gaan en dat ze weer gewoon het eigen land weer omheen. Het zal nog rond 1 november van dat jaar doorje voordat de lijsten van het Perth-regiment snits verlitten ha. En ik al eens Sietske nog zei van haar Lou, ze besluit net met hem uit te gaan. Maar dan moest je 6 weken als oorlogsbruidje op een boot zitten. En dan moest je nou maar ouw, wacht je bij terug op de landen kwam. Want ik zal je wel vertellen, hij werd op het 48e railway station, Ansonville, Ontario. En dat dacht ik in die tijd, van er komt misschien 1 keer in de maand eens een treintje langs of zo. Ik kwam daar nooit weer bij uit de Remboe, dacht ik. Want ik wist net wat ik landen kwam en ik hier er eigenlijk geen zin om dat avontuur te wegen. Jarenlang schreeuwt Lou nog brieven. De laatste 4 verlien bij Christ. Ik ben geboren juli 28e, 46. Ik ben op de waterput achter het huis, achter ons ouderlijke huis. Daar ben ik geboren. Mijn moeder had mij 9 maanden lang onder een grote werkschort verstopt. En op een gegeven moment kreeg zij weeën natuurlijk. En ja, toen brak de paniek uit in huis. En bij de buren werden de spullen bij elkaar geschatterd om die bevalling te gaan regelen. Nee, iedereen wist het wel. Want ik was het Canadeeske wat op de hoek van de Steenklip woonde. Maar ja, zelf had ik dat nog niet in de gaten. Dat is pas komen toen ik een jaar of 7 was. Toen kwam ik bij Beppe en dan zei ze tegen mij... dan moest later maar op zoek gaan naar die eigen vader. Die woont in Canada. Dus ik stond met mijn oren te klapperen natuurlijk. Maar ja, dan begreep je dat beter. Dan denk je van, oh, zit het zo? Tini Oosterhof en Leo Woudstra werden beide in jontje 46 bennen in Snits. Samen naar het oorski van het Perth-regiment. De invasie van de leefde in jontje 44 liet een leger van duizenden Lietse Canadeeskes achter. Hoe volle krijgt in Snits, dat is 60 hier na de oorlog nog altijd net duidelijk. 12 wordt er wel zijn, maar gewoon nemen 30. Het werkelijke aantal lijkt naar alle gedachten nog heeg. Het was een heel probleem voor de famkes die hier daarvoor nog zo'n geweldige simmer hier met de bevrijders en gelukkig wien. En nou ineens misschien ik wel gelukkig ben met zo'n Liets bandje, maar ik een hele soort problemen erbij kregen hier. Er wie een jild, je hier een kinderbijslag, je hier een bijstand. Hoe kun je aan een bestaan komen voor zo'n bandje? Daar binnen ik volle mem die haar een advertentie pleest. En die zei: een ongehuwde moeder wenst afstand te doen van ongeboren kind. Er wie een soort handel in baby's na de oorlog. Pleegouders die ik een advertentie plaatste van: wij willen wel een baby van een ongehuwde moeder opnemen. En zadwande kregen die baby's plak.
Ek Tini krijgt voor 4 jaar een pleegmem. Voordat ze weer omkomt bij haar eigen mem Klaske, die in de tussentijd trouwd is. Leo bloot wol bij zijn mem Leni. Onder volwoeksen is, zal voor hem verborgen houden worden wat hem in de zomer van 45 afspelen had. Ik ben het pas te weten gekomen toen ik zelf ging trouwen. Ik was 21 jaar, dezelfde leeftijd als mijn moeder ongeveer. Ja, dat ik van mijn stiefvader te horen kreeg dat ik dus geen kind van Woudstra was. En toen zakte alles onder me vandaan. En toen had ik zoiets van, ja, wat nou? Leo giet verhaal heljen bij zijn mem. Ja, toen kwam ik thuis en toen was het van, ja, van wie ben ik dan? En vertel op, en waarom draai je eromheen? Ben ik van een Amerikaan? Ben ik van een Duitser? Ben ik van een Sneker? Laat het zeggen toch gewoon, want je bent mijn moeder en je blijft mijn moeder. En er wordt niks met jou gedaan als zijnde van dat ik er kwaad over ben. Ik zeg, vertel het maar gewoon maar. Maar goed, dat kwam er niet uit. 16 jaar lang vertelt Leo neert aan zijn vrouw Kobi. Onder zijn grote geheim net meer voor hem houden kan. Het is dan onderwielens 1984. Toen is zij met mijn moeder gaan praten. En uiteindelijk kwam het verhaal er dan uit dat zij een verhouding zou hebben gehad met een Canadees. Dus ja, is dat het nou, had mijn vrouw gezegd. Had je dat nou niet allemaal veel beter gelijk aan Leo kunnen vertellen? Had die jongen hier nou altijd zo lang mee rond moeten lopen? Ja, wat heb je die jongen toch allemaal wel niet aangedaan? Ik heb op een gegeven moment aan haar gevraagd van, ja luister, hoe heb jij die man dan ontmoet? Ja, wat zegt ze? Ik heb hem ontmoet bovenaan de Eerste Woudstraat bij de Sperkhemschool. Daar stonden wel meerdere meisjes en koppeltjes. En ik heb daar toen maar gewoon staan te lonken. Ja, en uiteindelijk ben ik toen tegen een soldaat aangelopen. Waarop ik vroeg van, ja, hoe heette die dan? Ja, die heette Bill. En had een vreselijke kop met krullen en slagen onder zijn baret. En meer wist je niet. Dus ik had ook helemaal geen achternaam. Zij heeft hem wel gehad, zegt ze. Maar het is nooit helder geworden welke naam dat was. Tini schreeuwt in haar jonge jaren verscheidene brieven naar de autoriteiten in Nederland en Canada. Om erachter te komen werd haar heid Vincent Smit bleun is. Maar ze krijgt nooit bericht waarom. In 1981 besluit ze met man en band naar Canada uit te reizigen om zelfs op onderzoek uit te gaan. 6 weken hebben we daar omzwalkt. En de eerste 2 weken echt op zoek geweest naar mijn vader. En we zijn overal geweest in Stratford. Dat was dus ons plan om daar naartoe te gaan, want daar kwam het Peurtregiment vandaan. En nou, daar hebben we verschillende mensen ontmoet, maar er is eigenlijk niks uitgekomen. Ier in, ier uit reizigt ze naar Canada. Maar haar ziektocht smiet neert op. In 1989 toen dacht ik bij mezelf van, laat me zitten, want het lukt niet meer. En toen, potverdorie, in 1990 kreeg ik een telefoontje in januari van John Boers uit Canada. Hij had mijn vader gevonden. Nou, ik wou het echt niet geloven. Ik stond helemaal perplex. Ik dacht, dat kan niet. Voor het eerst komt ze te weten waar het haar heid is. Maar het zal nog 4 jaar doorje voordat ze hem in haar jerm sluiten kan. Zolang weet de Canadese vrouw van Vincent Smit elk contact in te houden. Ont Vincents broer Harold in actie komt en zijn broer met een smoeske bij Tini weet te brengen. Dat klikte. Dat was gewoon geweldig. En ja, toen hebben we de hele tijd zitten praten. En dat was toch wel geweldig. Hij had ook allemaal verteld over mijn moeke, hoe het allemaal gaan is. En ook over dat hij in Italië geweest was en dat hij 2 keer gewond raakt is. En ja, dat ze een rottijd had hebben daar. Een vreselijke nare tijd in de oorlog. Ik heb hem nog 1 keer gezien. En het was
op zijn sterfbed. En ik heb nog afscheid kunnen nemen van mijn vader. Hij kneep me in mijn hand en ik zei, nou, je kan rustig heen gaan. We nemen je helemaal niks kwalijk, er is niks aan de hand. Je kan rustig heen gaan. Dat ik toch nog bij zijn laatste uren geweest ben, snap je wel? Ook Leo ziek het in Canada. Hij had verschillende Canadese militairen op het eeg. Onder oren William Bader, maar een DNA-test wiest uit dat Bader zijn heid net wijzen kan. Er doe ik verhalen op dat zijn heid een sneker wijzen zou. Toen kwam ik bij mensen terecht en zelfs bij ooms van mij terecht. Die zeiden van, ja jongen, jij bent helemaal niet van een Canadees, jong. Jij hoeft helemaal niet zo ver te zoeken. Jij moet ergens in Spanje moet jij zoeken, want jij bent de zoon van de blonde neger uit Sneek. Ik zeg, de blonde neger uit Sneek, wie is dat dan? Ja, zei ze, dat is Albert Verwer. Want daar werkte jouw moeke en ging altijd de Sneek eronder dat jij daar een kind van bent. Beschermt zij soms iemand? Want we hebben ook wel eens gedacht over de pastoor. Hè? Ja? Als je iets te vertellen hebt, vertel het je kind. Ja? Je gaat schoon naar de hemel. Ja? Er gebeurt verder niks met je. Vertel op. En wat het dan ook maar is. Al is het zo erg. Ik heb erom gesmeekt. Ik heb er echt om gesmeekt. Maar Leo kreeg het net van haar te jaren. Ze verstoor in 2010. Die verhouding tussen die bevrijdingsband en die mem is altijd moeilijk. Hè? Want die band die komen eigenlijk elke keer weer waarom naar het meest zwarte bladzijde voor die mem in haar leven. Hè? Het wie eerst zo mooi toen de oorlog klaar weer. En toen daarna ging ze alles fout dienen. Zij wie het zwarte schaap dan. Zij wie eigenlijk een beetje behandeld als die moffenhoeren. Ze wie net zo volle verschil. Canadel zijn ze wel. Het laat me niet los. Het blijft bij mij continu door mijn hoofd gaan van waarom? Waaraan heb ik het verdiend, denk ik dan wel eens. En waarom mag ik dat niet te weten komen? Zijn er nou zoveel zaken die toen in die tijd verzwegen moesten worden of verdoezeld moesten worden om reden dat ik op deze aardkloot neergezet ben en waarvan ik denk van ja, hou eens even, al die geheimzinnigheid, waarom? Ik heb mijn leven niet compleet. Na de oorlog krijgt Snits op het Peartplein een monument. Opdroegen aan de Canadese bevrijders en als herinnering aan het Peart-regiment. Ik vind wel dat we de Canadezen dankbaar wezen moeten. Dat wel. Maar ik moet er ook wel een beetje om lachen. Want het is zo dubbel. Voor mij. Want ja, mijn zoektocht heeft wel lang geduurd. En het had al veel eerder wezen kunnen, uiteindelijk. Dat het gouvernement in Canada metwerkt had. Oftewel, het Rode Kruis hier in Nederland metwerkt had. Maar het waren allemaal taboes. En men mocht daar niet over praten. In dit verhaal stekt me nog wel eens dat wij zo graag praten over de simmen van 45. Over de euforie, over het doensje, over de famkes en de militairen. En de mooie militairen, maar de uniformen. Maar dat er geen eer is voor de band die er ontstien binnen. En die ben in feite ontstien omdat die famkes die in haar wat zijn is van betoon dankbaarheid onder de Canadezen en gastvrijheid en neem ze op. Maar de band die eruit voortkomen binnen, die staan in de kou. En dat is nog altijd niet zo.
gaan hier niet vet. Zelf niet voor een ton, want in de Hollander wie schijnt al niet de zon. Ik heb overal zien en overal keken, maar nergens was ze mooi als bij die vergeleken.